Welkom allemaal, leuk dat je kijkt naar weer een Information Chat. We zijn vandaag te gast bij Praktijk Laugong in Sint-Willebord. Ja. En naast mij zit Richard de Jong. Ja. Heel fijn dat je ons wil verwelkomen vandaag. Welkom. Dankjewel. Zoals ik al zei, jullie praktijk Laugong, dat doe je samen met jouw vrouw, Stephanie. En jullie werken ook met Information Medicine. Ja. En ik zou het heel leuk vinden om eens te horen wat jullie precies doen in de praktijk. Wat houdt de praktijk in? De praktijk houdt met name acupunctuur in. Dus de meeste cliënten die hier komen, die komen voor acupunctuurbehandelingen. En daarnaast als met name ondersteuning, maar ook als losse behandeling, doen we Information Medicine erbij. Vaak zien wij als mensen komen dat als ze bepaalde klachten hebben en het blijkt in de behandeling niet helemaal te lopen zoals wij hadden gedacht, of we hebben het idee dat er meer zit, dan gaan we meten met Information Medicine en daarna ook eventueel behandelen. Oké. Dus jullie vullen het eigenlijk aan. Ja. Acupunctuur met Information Medicine. Ja. Wat leuk. Ja. Leuk om te En horen. die twee werkvelden die versterken elkaar heel erg. En wat je dus met name krijgt is dat de behandeltrajecten ook een stuk korter worden. Oké. Wat interessant. Hey, ik ben ook even benieuwd voordat we wat verder, want we gaan vandaag ook even op de inhoud en hoe jullie daar dan praktisch vorm aan geven. Want hoe is jullie praktijk zo ontstaan? Want jullie werken samen. Ja. Ik was al een tijdje bezig met zelf een praktijk op te zetten, maar dat wilde niet echt lukken. Ik was eerst begonnen met reiki en magnetiseren en dat kwam niet echt van de grond af, dus ik ben het ook weer een beetje gaan laten. Toen ben ik eigenlijk de opleiding bij Qingbai gaan doen voor acupunctuur en daar kwam ik Stephanie tegen. Dus we hebben eigenlijk alle twee de basis als acupuncturist, alleen toen ik de eerste naald zette ben ik afgehaakt. Ja? Toen kreeg ik echt zoiets van, ik ben dus geen acupuncturist, maar ik vond de 5 elementen leer en de theorie die erachter zat, die vond ik erg interessant. Dus ik heb dat jaar nog wel afgemaakt, maar daarna ben ik ook gestopt. Dus toen zijn we elkaar ook beter gaan leren kennen en Stephanie is wel doorgegaan met studeren. Ja. Ik ben toen andere dingen gaan doen, ik ben ademcoachopleiding gaan doen, omdat daar veel dichterbij ligt wie ik echt ben. En toen zijn wij dingen gaan combineren met elkaar. Dus het is een beetje zo gaandeweg een stappenplan dat je van het een naar het andere opleiding gaat. En op een gegeven moment bepaalde werkvelden met elkaar kunt gaan versterken. Ja. Kijk wat mooi hoe zich dat ontwikkeld heeft. Ja, en het staat nog... dat komt, en nog steeds. En nog steeds. Eigenlijk zitten we dat we quantum jumps willen gaan doen, maar dat hebben we nog niet helemaal onder de knie. Maar dat gaat waarschijnlijk de volgende worden. Toekomstplannen. Kijk. Ja. Hey, en op een gegeven moment is Information Medicine ook op jullie pad gekomen. Ja. Kan je daar eens wat over vertellen? Hoe... Ja, 7 jaar geleden had ik zelf fysieke klachten. En toen ben ik dus naar de hoek gegaan om mezelf te laten behandelen met acupunctuur. En toen draaide ze ook geluid. En dat vond ik eigenlijk wel interessant. Ik heb ook een beetje kunnen voelen wat dat met mij deed. Alleen het stond nog een beetje in de kinderschoenen, dus kwaliteit was nog niet helemaal optimaal. De information speakers waren er toen nog niet. En na een aantal behandelingen voelde ik me eigenlijk wel weer een stuk beter. En toen is Stephanie na een tijdje de cursus leggerantenne daar gaan doen. En toen werd Information Medicine gedraaid. Toen had het ook een naam gekregen. En toen hadden we het er eens een beetje over van, het is eigenlijk wel interessant wat daar gebeurt. Tot op een gegeven moment dat wij ook die programma's ter beschikking kregen. Dat was echt nog in het beginstadium van... en toen ben ik intensief gewoon op mezelf gaan proberen van, wat doet dit nou? Hè? Ja. Het programma knie, hoe voelt dat voor mij? Nou, gebeurde niks. En toen ging ik het programma Uitlijnen Verleden doen. Toen voelde ik toch wel wat meer bewegingen. Zo ben ik eerst een jaar zelf gaan experimenteren om het goed onder de knie te krijgen. En nu ben ik het aan het toepassen bij cliënten. Ja. Dus eerst, jullie zijn er, wat je zegt, via Den Hoek mee in aanraking gekomen, zelf gaan experimenteren. Want ik weet, jullie hebben nog meegedaan, ook echt in de pilotfase, toen het nog in ontwikkeling was. Ja. En nu dus met de speaker en de geluidsbestanden aan het toepassen in jullie praktijk. En wat is voor jullie de meerwaarde die je haalt uit het gebruik van Information Medicine naast bijvoorbeeld de acupunctuur want jij doet ook energetische therapie, hè? Ja,
Ja, wat je vaak ziet is als dus cliënten binnenkomen met een bepaalde klacht, dan is het ook een klein beetje gevaarlijk om je daar helemaal op te richten. En als ik ga meten, dan komt er soms wel eens dingen bij waarvan ik denk van oké, hier zit ook nog winst te behalen. Ja. Zo had ik laatst een cliënt, ja, die kwam hier voor acupunctuur. En dan blijkt dat na 3 behandelingen er eigenlijk veel te weinig gebeurd is. En dan hebben we zoiets van, er is meer. Er is waarschijnlijk in het systeem een verstoorder of een verstoring of een bepaalde ballast. En wat we dan gaan doen, dan ga ik meten om eens te kijken van wat kan ik in kaart brengen. En als ik die in balans kan brengen, wat je dan ziet na een tijdje is dat de acupunctuurbehandelingen echt gewoon efficiënt een stuk beter gaan. Ja. Het is ook voor het traject voor iemand dat iemand moet komen dat het een stuk korter is. Dus information medicine is eigenlijk een hele grote toegevoegde waarde in iemand in de breedte te kunnen helpen, maar ook nog korte termijn ook een resultaat te gaan behalen bij iemand. Want dat is wat wij eigenlijk een beetje in onze praktijk willen zien. Als wij na 3 of 4 behandelingen zien dat er eigenlijk niet veel gebeurt bij iemand, dan is er iets aan de hand. Ja, precies. Dan moeten wij of met een andere methode gaan komen, of misschien dat iemand ergens anders moet zijn. Dat zou zomaar eens kunnen. Ja. Maar met information medicine hebben wij zoveel tools dat we eigenlijk altijd wel iets kunnen doen. Uit de voeten kunnen. Ja, dan kunnen we echt wel iets betekenen voor iemand. Dus eigenlijk hoor ik jou zeggen, als we merken dat we vastlopen, of als bijvoorbeeld een acupunctuurbehandeling niet helemaal het effect lijkt te hebben binnen een paar keer. Dus is de meerwaarde voor information medicine dat jullie een soort verdieping kunnen geven aan de behandeling, of naast een acupunctuurbehandeling eigenlijk nog een ander probleem mee kunnen behandelen, wat misschien op dat moment niet helemaal met de acupunctuur of op een andere manier gedekt wordt. Ik heb altijd een beetje de instelling van ik weet het niet. Ja. Ik kan het niet weten. Pas als ik gemeten heb ik in kaart wat iemand werkelijk mankeert. Ja. Of waar hij werkelijk tegenaan loopt. En wat ik dan vaak doe is op bepaalde thema's bewustwording brengen. Mensen goed vertellen van oké, ik meet Magdalena, er zit eigenlijk een trauma in de vrouwelijke energie. En wanneer ik iemand dan in dat verhaal kan meenemen, dan zie ik aan de overkant van tafel bij zo'n cliënt vaak kwartjes vallen. Dat ze zeggen, oké, dat kan ik plaatsen, want bij mij in de familie speelt het allemaal bij de vorige generaties. Ja, dus als ik het zo goed begrijp van jou, wat je schetst, is dat je merkt, nou wij bieden naast onze acupunctuurbehandeling dus ook die information medicine aan, en dat de meerwaarde is en de ervaring die je daarmee hebt, is dat het een soort verdieping kan geven. En je beschrijft ook, en daardoor zien we ook dat behandelingen soms korter kunnen, of in ieder geval minder tijd succesvol zijn. Ja, en heel praktisch is dat kost dus de cliënt minder geld, omdat hij gewoon minder vaak hoeft te komen. Ja. En dat is wel een ding natuurlijk. Ja, dat snap ik. Ja. En mensen willen natuurlijk wel naar een aantal behandelingen ook voelen dat het beter gaat. Ja. Dus dat is altijd een beetje de prestatie waar wij mee zitten, van wij willen ook zien dat iemand in beweging komt, stappen gemaakt worden, dat er vooruitgang in zit. Ja, dat je zoekt naar de optimale... En ik zie information medicine een beetje als zo'n heel breed vangnet, waar ik heel veel richtingen mee op kan, waar ik iemand in de volle breedte kan behandelen. Ja. En daarna draag ik die dan weer over naar mijn collega, naar Stephanie, voor bijvoorbeeld een acupunctuurbehandeling. En daarna ga je met acupunctuur verder. En wat ik dan van Stephanie merk is dat die hoeft dus niet meer te worstelen met al die thema's die er zitten, met de bagage, of met de ladingen die er zitten, met de emoties die eventueel vastzitten. Dus die kan eigenlijk veel gerichter behandelingen gaan doen. Ja. Vaak komt hier iemand binnenstappen en die zegt ik heb een pijntje. Maar daar kan een heel scala aan onder zitten, aan thema's, aan belasting, aan noem maar op. Dus als ik vaak vanuit de diepte die belasting kan wegnemen, dan wordt het een stuk effectiever behandelen. Ja, je ruimt al wat op, zodat de andere behandeling beter dat is wat de meeste mensen komen doen. Die komen opruimen en terug in balans komen. Ja. Dat is eigenlijk opschonen en terug in balans. Dat is met name information medicine. Ja, een van de kwaliteiten die daarin zit. Ja. Vind ik echt je hebt net verteld hoe jullie gebruik maken van de geluidstherapie van information medicine. En ik ben benieuwd, heb je nog een sprekend praktijkvoorbeeld? Ja, we hadden laatst dus een oudere vrouw die
met schildklierklachten problemen zat. En zat eigenlijk tegen de grens aan dat ze medicatie moest gaan gebruiken. Ja, zag dat niet helemaal zitten, omdat er een paar bezwaren waren. Dus die zijn wij gaan eigenlijk met geluidstherapie gaan behandelen. Om eerst al daar een stabieler beeld in te krijgen in die waardes. En op een gegeven moment heeft hij dus zelf ook zo'n speaker aangeschaft. En is dus zichzelf daarmee gaan behandelen. En heeft het eigenlijk nou zo goed onder controle dat hij medicijnvrij daarin kan blijven. Dus dan heeft de information medicine een rol gespeeld en eigenlijk voorkomen dat zij hoeft te beginnen met medicatie. Ja, die komt hier af en toe nog eens voor een algehele meting. Zo om eens te kijken van ja, wat meet ik nu en hoe zijn de waardes nu. Maar in principe kan hij dat zelf. En is dat iets wat je bij meerdere mensen ook hebt gezien? Zo'n schildklier? Ja, op een of andere manier de verbetering van het functioneren van de schildklier? Ja, op een of andere manier is schildklier makkelijk te behandelen. Eigenlijk binnen 3 sessies met geluidstherapie zie je dat eigenlijk stabiel wordt. En ook voor op langere termijn. Ja, en als iemand dan zegt van ja, oké, ik wil dan mezelf daarmee kunnen behandelen, is een speaker natuurlijk ideaal. Ja. Je neemt een abonnement en wat dan die vaak doen is, dan komen ze nog 1 keer in de maand of 1 keer in de 2 maanden terug voor een check-up. Waarin ze zichzelf nog eens helemaal door laten meten of er misschien nog andere dingen spelen. Okay. En zo kun je iemand eigenlijk ook een beetje verantwoordelijk maken voor zijn eigen gezondheid, zodat hij ook de regie zelf kan houden. Ja, dus dan komen mensen en dan kan je een beetje bijstellen eigenlijk, zodat je het op maat houdt. Een soort check-up. Ja. Net als met de auto naar de garage gaan, zeg maar. Dan moet af en toe ook gebeuren. Waar kunnen we nog, welke geluidsbestanden nog wel, wat niet meer, of wat kan je eraan toevoegen? Geef ik ook die kaart mee die we gekregen hebben, die folder, zodat ze letterlijk huiswerk meekrijgen. En dan geef ik daar een advies van zoveel keer in de week en die programma's. Ja. En dan hou contact per mail van hoe het gaat. En wat je dan met name met schildklieren ziet, schildklieren doet het gewoon heel goed. Ja, eigenlijk makkelijk te behandelen. Ja, leuk. We zijn vanuit Information Medicine zelf nu ook bezig met een behandeleffectmeting naar schildklier. Dus eigenlijk met dezelfde vraag van wat is het effect van behandelen op de schildklier bij mensen die net voor het starten van medicatie zitten. Ja. Daar zijn we net mee begonnen. Okay. Maar als ik jouw verhaal zo hoor, dan denk ik, nou, dat klinkt veelbelovend, dus ik ben heel benieuwd. Ja. En dan proefondervindelijk en op wat wij terug horen is het over het algemeen zijn mensen heel tevreden. Ja. Vooral dat ze dus niet die schakeling naar medicatie als je dat kan voorkomen, kan ik me voorstellen dat dat een mooie de voorkeur heeft. Ja. Ja. En eigenlijk mooi om dat te kunnen doen voor iemand. Ja. En dat, je ziet gewoon dan bij zo iemand dan er toch een verandering en positiviteit ontstaat van oké, ik hoef niet aan medicatie, ik heb eerst nog een ander alternatief. Ja. Waar en ik maak mensen ook altijd een beetje zelf verantwoordelijk voor hun eigen geluk en gezondheid. Dus als iemand daar baat bij heeft, dan zeg ik ook van schaf dan zo'n speaker aan. Want dan kun je dus jezelf behandelen. Hoef je niet elke dag hier binnen te stappen, want dat is best wel prijzig. Yeah. En dan kunnen mensen dus, wanneer ze merken van oké, mijn waardes gaan schommelen, kunnen ze in principe zichzelf behandelen. Ja, een soort eigen regie. Ja, en dat vind ik heel belangrijk. Dan weer van zelf thuis kunnen behandelen. Anders word je dus afhankelijk weer van anderen. Ja. Dus dat is mooi dat dat kan. Zeker, dankjewel. Ja. Voordat we overgaan naar de praktische tips die je hebt voor mensen die thuis ook werken of in hun praktijk werken met de information speaker, is het ook wel van belang om even te zeggen dat je information medicine, de geluidstherapie, heel goed kan gebruiken zonder dat je daarvoor een speaker aan hoeft te schaffen. Dus als je thuis denkt, hey, ik ben benieuwd, of in je praktijk wat dit voor mij doet of hoe ik dit zou kunnen inzetten. Je kan via een gewone speaker ook de geluidsbestanden afspelen en daar het gezondheidsvoordeel uit halen. Maar daarbij is het wel belangrijk dat je gebruik maakt van in ieder geval een goede kabel, zodat de geluidsoverdracht van goede kwaliteit is. En als je daar meer over wil weten, neem dan vooral even contact op met mijn collega's van Information Medicine, want die kunnen je daar alles over vertellen. Vandaag gaan we het wel hebben over tips met het werken met de information speaker, omdat dat is waar de manier hoe jullie ermee werken. Maar we wilden dat wel even benadrukt hebben dat het geen must is. Ja, Richard, ik ben super benieuwd.
jullie werken met de speaker, die is hier vast aangesloten op de praktijk. Ik weet dat jullie ook werken met het geluid via grote boxen, via grote speakers. Maar als je nou eens, wat zijn de toptips en jouw creatieve toepassingen van de geluidstherapie met de information speaker? We gebruiken met name de speaker als bijvoorbeeld onze kinderen een toetsweek hebben gehad en wat spanningen en wat stress hebben. Met name is dan het slapen af en toe wel eens een beetje een dingetje. En dan, voordat ze dan gaan slapen, dan hangen we de speaker om. Zodat ze eigenlijk op een mooie, betere manier lekker kunnen gaan slapen. We gebruiken ze onder andere ook voor onze huisdieren. Die willen acuut nog wel eens een keer problemen hebben, met name onze konijnen. En dan gaan we spijsvertering aanzetten en pijn. Zodat die speaker eigenlijk op het hok leggen. Zodat ze er niet echt bij kunnen, maar zodat ze eigenlijk toch in die trilling kunnen zitten. En je ziet dan na een aantal uur dat ze weer gaan eten. En dat ze weer minder gestrest zijn. We zitten hier natuurlijk ook in die vuurwerkperiode, dat is hier best wel een dingetje. Konijnen horen erg goed, dus wat we met name doen is stressprogramma aanzetten. Als we horen dat er hier op de plein vuurwerk afgestoken wordt en we zien dat onze dieren er last van hebben, pakken we stress. Aarding. Goeie tip denk ik voor de komende periode. Ja, er gaan heel veel dieren heel veel plezier van hebben. En we nemen hem standaard mee als vakantie-EHBO-set. Zodat wij eventueel op de hotelkamer kunnen harmoniseren. Dat doen wij met name op het hoofdkussen van de bedden. Zodat daar de lading af kan. Zodat wij, want we zijn best wel gevoelige mensjes, ook een leuke vakantiedag kunnen hebben. Zonder dat wij in stressvolle energieën terechtkomen. Ja, het gebeurt natuurlijk veel in zo'n hotel komen veel mensen voorbij. Sommige oude hotels zijn nog wel eens beladen en belast. En we kwamen eigenlijk wel voor de fun. En wat is een mooi programma daarvoor? Ik gebruik altijd Protection, Basis Aarding, Freedom, Geopathie wil ik ook nog wel eens pakken voor. Het zijn ideale programma's om ruimtes te ontstoren. Met name ook voor de collega-therapeuten. Mocht je zo'n speaker hebben of een aansluiting met de muziekbox, aan het einde van de dag doen wij standaard deze ruimte ontstoren. Zodat wij er geen last van hebben, maar ook de volgende cliënt die komt, hoeft niet in de energie van de ander te zitten. En het is in huis, dus wij willen het wel optimaal houden. En dat werkt erg goed. Je zei ook tegen mij dat je zei, ik gebruik hem ook wel eens in de auto. Hè? Ik maak efficiënt gebruik van mijn tijd. Soms wil ik nog wel eens een paar uur achter het stuur moeten zitten. En dan hang ik hem om. En dan pak ik even de programma's die ik bij mezelf heb gemeten van die ik nodig heb. En als het... dan kom ik altijd lekker ontspannen op mijn plaats van aankomst waar ik moet zijn. Belangrijk daarvan is wel om te vermelden van weet wel wat voor een effect information medicine op je heeft voordat je het bijvoorbeeld gebruikt in de auto. Want sommige programma's kan je bijvoorbeeld moe van worden. Mag je rijvaardigheid het niet beïnvloeden. Nee, zeker. Zelf gebruik ik hem ook wel eens als ik gewoon druk ben op mijn werk. Liever neem ik er even de tijd voor, maar dat kan gewoon niet altijd. En dan ga ik bijvoorbeeld achter mijn laptop zitten en dan leg ik hem ook op mijn borst. Dus ben vooral creatief met de speaker. Leuk, creatief met speaker. Creatief met speaker. Laat je niet tegenhouden door wat niet kan. Ja, super. Dankjewel voor de tips en het delen van je ervaring en het feit dat we welkom waren hier bij jullie in de praktijk. Het is leuk om dit ook eens te doen. Ja. En jullie hartelijk dank voor het kijken naar deze information chat. Nog een laatste misschien, voordat we af gaan ronden. Mochten mensen benieuwd zijn naar jullie praktijk en contact met jullie op willen nemen, dan is onderaan dit videootje een link te vinden naar de website van Richard en Stephanie naar de praktijken, mochten jullie daar meer informatie over willen hebben. Stel vooral je vragen. Ja. Oké. Graag gedaan.